het is nog stevig materiaal ook nog. Leuk hoor. Hij is veel groter dan ik dacht. Hier op Schiphol is het idee ontstaan. Toen ik een keertje mijn zus moest ophalen. En ik zag al die mensen met de bedlakens. Zelf getekend en de strepen van de verf. En ik zag er zo rommelig uit. Dus ik dacht, nou, laten we dat dus kijken of we dat makkelijker kunnen aanbieden voor de mensen hier. Een printer bestaat. Materiaal bestaat, een scherm bestaat. Dus ja, dat moet wel te doen zijn. Eigenlijk was het de grootste uitdaging om alle componenten bij elkaar te krijgen, zodat we een werkend geheel zouden krijgen. We hebben 3 jaar aan ontwikkeling gedaan voordat we zover waren. Maar dit is het resultaat en het werkt. Kies bijvoorbeeld die van 2,5 meter. Heb ik categorieën. Dus ik kan romantisch doen, ik kan een gevarieerde doen, ik kan een Hollandse doen, ik kan een party doen. Ik kan ook een lege doen. Dan kan ik bijvoorbeeld hier op 2,5 meter kan ik mijn tekst invullen. Nou, stel ik ga jullie welkom heten. Na een paar minuten zien we al het materiaal hier naar beneden uitkomen. En als die klaar is, dan wordt de luik wordt helemaal groen en dan weten de mensen van, nou, hij is nu klaar. En dat is hem. Welkom Schiphol TV. We gaan binnenkort naar de Verenigde Staten toe. Daar gaan we 2 machines lanceren. Om te kijken hoe de markt daarop reageert. En of ze het net zo leuk vinden als op Schiphol.